Arone Vreed verleert Cambuur met 2-1 van Almere City en dus had de ploeg wat rjocht te zetten voor eigen publiek. Go Ahead Eagles won met 3-2 van koprenner Sparta en dus wordt het een drege opjefte voor de ploeg van Henk de Jong. Michiel Hemmen. Mooie stekpaas op Melvin de Leeuw. En het eerste schot van de wedstrijd komt van Cambuur kant. Melvin de Leeuw. Promes vindt Antonia. Creatieve speler aan de kant van de Eagles. Zieke 10-2, maar Kolder krijgt de bal weer om. Antonia. Goeie kans, maar een prima redding van Leonard Nienhuis. Bakens. Hemmen liet rennen voor Wout Drosten. Die zet goed terug en houdt uiteindelijk de ingooi hoer. De ingooi neemt de rap. Wout Drosten op Juri Rozen. Michiel Hemmen. Combinatie met Tigadouini. Bal waarom naar Hemmen en dan Schieten. En het is 1-0 voor Sportclub Cambuur na 20 minuten. De 15e goal van Michiel Hemmen van dit seizoen. Begint alweer maar die rappe ingooi van Wout Drosten. Via Rozen en Tigadouini komt de bal uiteindelijk uit bij de topscutter van Cambuur. 1-0 voor de Leouters. Almakrini. In de langs, maar wil het vasthouden. Het is een vrije trap voor de Leouters. Oebelos Kokker achter de bal. In één keer. Gevaarlijk. Nick Marsman zocht dat die bal over de goal gaat. Rozen naar de Leeuw. Vindt Michiel Hemmen, de man van het doelpunt in de eerste helft. Hemmen, knappe actie. Waar zit er voor de goal? Nimmen van de Leouters. En dus kan Misicjan opromje. En een goede actie van Michiel Hemmen. Sandro Schenk kan opbouwen. Maar goed storend werk van Michiel Hemmen. Die het goed in de wedstrijd zit. Hemmen, vrij voor de goal zit Tigadouini. Dit moet de 2-0 wezen. En dit is de 2-0 voor de Leouters. Adnana Tigadouini. Maar het goede tarriedende werk is van Michiel Hemmen. Hij troeft Sandro Schenk. Oh, vrot hem er terug in. En behoudt dan ook nog het oerschog. Is net zelfzuchtig. En gunt Tigadouini de 2-0. Bakker. Rond om te zitten en toch dat goed. Maar een redding van Marsman. Hoekskop bloedsteen van Kokker. Scherp op een peel. En Sabin de Leouters dicht bij de 3-0. Promes. Wat kan Go Ahead Eagles nog in de slotfase? Promes is Bakens voorbij. En dan het schot. Maar in de kwarte hoeken zit Leonard Nienhuis. Die zijn goal skin houdt. Cambuur liet de teugels wat vieren. Wit dat de buit binnen is. En liet Go Ahead Eagles komen. Promes. Voor de goal. Kolder. Hij hoefde de voet om Marcinon te zetten, maar hij docht het net. Goeie mogelijkheid nog in de slotfase voor Go Ahead Eagles. Van Marnix Kolder. Maar hij mist. En zo wint Cambuur in eigen huis met 2-0 van Go Ahead Eagles. En is Michiel Hemmen met een doelpunt en een assist de man van de wedstrijd.